houden allebei van scoren. We zijn gierig om die goal te maken. Dus ja, in die zin is dat wel een van de dingen die we samen gemeen hebben. Dat hebben we wel van elkaar. Dat we allebei graag willen scoren, dat we allebei doelgericht zijn. Als we het hebben over doelpunten, jullie hebben er wel een beetje een handje van, hè? Een mooi doelpunt te maken. Ja, ik niet echt. Ik heb maar 1 mooie goal gemaakt. Eentje. Ja, 1 wat ik mooi vind van mezelf. In het verleden heeft hij ze ook wel mooi gemaakt. Niet alleen bij Cambuur, maar bij Telstar heeft hij natuurlijk ook een hele hoop mooie goals gemaakt. En ja, dat is natuurlijk extra lekker als je mooie goals maakt. Zullen we even kijken naar de doelpunten van Stefano, Tariq? Ja? Stefano Lillipali. En die maakt wel heel mooi en heel keurig de 3-0. Dit is mijn doel. Is dat niet jouw doelpunt? Nee, dat is mijn goal, man. Oh ja, ja. Je zou willen dat ik jouw goal was. Zo hebben ze ook gemaakt. Deze is mooi. Ik was nog even op zoek naar een oorzaak waarom nou juist jullie twee zulke mooie doelpunten maken. Ik zat eventjes te denken aan de schoenen. Dit is puur toeval hoor, die kleurtjes. Ja? Ja, dit is echt, hij heeft 2 verschillende schoenen aan, maar zo krijgen we ze opgestuurd. Hè? Dat is geen keuze. Dus, Oh, zo gaat dat. ja. Ja. Als ze niet opvallen, dan is het niet aantrekkelijk voor de kijker. Hè? Dus, ja. Je hebt een goed contract met de sponsor. Ik mag niet klagen. Maar welke vind je nou de mooiste, Stefano? Tegen RKC, die was volgens mij tweede goal. Hè? Die Ja, maakte tweede. tegen RKC. Die, Ja. ja, dat is wel kwaliteit. Zat er wel lekker in. Ja, dat is wel kwaliteit. Wat vond je nou de mooiste goal, Tariq, van die Stefano Lillipali gemaakt heeft? Ja, ik denk die van NAC. Het is gewoon een mooie goal met heel veel gevoel. Ik heb mooi erin gekruld, de kruising. Natuurlijk is het natuurlijk altijd lekkerder als je een bal de kruising inschiet. Maar 1 tikkers tellen ook, dus ja, daar ben ik ook niet vies van. Hè?